De ijshockeyers van het Jereveen kon haar vreeds definitief plaatsen voor de play-offs om de landstitel. Maar dan moest er in eigen huis wel won worden van Den Haag. Een verslag van Frederik Wijma. De Flyers hebben uit de laatste 4 duels nog 3 punten nodig om winst te wezen van de play-offs. In Den Haag lieten ze voortdurend zien dat ze die punten direct pakken willen. Het is Ronald Wurm met de paas op Tony Demmelinne en die maakt het creërs aan. 1-0. En dan is er zo'n 30 tellen spelen. Na goed 3 minuten wordt de voorsprong verdubbelen. Routinier Marco Postma komt achterom en scoort via de redens van de tegenstander. 2-0. Winst is net alleen nog wichtig voor het veiligstellen van de play-offs. Waar het ons vooral om te doen was als we Den Haag nog treffen in de halve finale, dan hebben we nu thuisvoordeel. En dat vergroot de kans op winst in de serie. Het verveelt niet om een winnaar aan het werk te zien. En hoewel Den Haag meer druk houdt, kunnen ze net voorkomen dat de Flyers verder uitrennen. Marco Postma onderskipt en maakt het vakkundig aan. 3-0. Den Haag stiert tredde en had de punten hut nodig om bij de boppers te fjouwen te blijven en zou ook de play-offs te hellen. Het is Andriy Salomonsson en die profiteert optimaal 3-1. In de tweede periode beziekt Den Haag alles om dichterbij te komen. Keeper Sjoerd Itzinga, herstellende van de griep, liet wel zien dat hij net verneerd de meest passeerde keeper van de Benelux is. Het Den Haag van Chris Eimers, ex-bondscoach, neemt risico terug de keeper van het eerste heljen voor een extra veldspeler. Dan moet je de puck net verliezen, maar dat baat al. Tony Demmelinne onderschept en zet het blok. En clubtopscorer Ronald Wurm bepaalt de eindstand met een empty net goal op 4-1. Maar nog 3 duels te gaan binnen de play-offs nou al wis. Ja, het is gewoon nu de competitie uitspelen, gewoon ons ding blijven doen. Scherp blijven en zorgen dat je niet geblesseerd raakt. En ja, dan zijn we er wel klaar voor, denk ik hoor. Snijn speel je de Flyers in en zien geleen. En ook daar geldt wie winst, dus voordeel in de play-offs.